Ja, goeie op deze vreten trekje. Dit is Neet op Vreet. Miljoen. Er is helponderwijs voor al die vrouwen die aan ze plichten hele simmen naar al die sportevenementen op televisie schermatten. Nienke de Jong die maken een survival gids van ze. En we praten over de toekomst van het vrouwenvoetbal op het Jereveen. En dat is net zonder risico. Even tempo, hè? Vrouwen die voetballen zijn. Oeh. Ging het? Oh, niks aan de hand, jongens. Nou, de cameraman die kan over Koen van der Meer die krijgt maar een rietje weer wat er binnen krijgt. Dus het gaat wel aardig mooi. Voetbalhuid Wim Jurg die werkt het maar een groep mensen om toch die trots had van dat voetbalteam mogelijk te maken. En klompenmaker Ilke Skjon die verstoor in februari. Nou, in de regentijd beginnen zijn vrouw Marie en zo'n Jilles weer starig om de productie van de skerjontjes. En ik heb hem hier, de eerste Frieske Donald Duck. Op een, hoe heet zo'n vierlap, dat is wel toepasselijk. Ze lezen krijg in die winkels. Wij hebben ze hier en we dealen ze uit onder het jonge publiek van u van dat Benne Iepenhofspel in Jestevieren. Ja, er komt een machtig mooie simmer om van mensen die het van sport houden. Het begint met het EK voetbal, dan de Tour de France en als toppunt, als elke keer nog van die fjouwe de televisie eigen heeft, ook nog de Olympische Spelen. Maar hoe leef je de partners van die sportfanaten van simmer? Ja, het antwoord is te lezen in het boek Vrouw kijkt sport. En dat is schreunte columniste en schroefster Nienke de Jong. Ik wil eerst even zien naar die foto. Hij stiert er ook even voor. De foto van het boekje. Ja. Ik zie daar een vrouw, maar ontzettend lang is dat al hier Photoshop. Dus het helemaal echt. Helemaal echt. Maar dus een tip ik voor die, als ik een hakken onder van 12 centimeter, dan had iedereen dit soort benen. Dus als ik een keer had, was dan hakken van 12 centimeter. Ja, ik heb vrij lange been. Ja. Ja, okay. Dat zit wel redelijk goed. Ja, okay. Die hakken ik net. Maar dat is dus een fotootje. Maar ik zie de Donald Duck, maar ik zie hier nergens een boekje. Nee, het boek is 1 mei komt het bij de drukker weer om en dan leidt het zo mei in de winkel. Dus ik zit hier, maar een heel soort mooi verhaal, maar ze binnen net printen. Nee, maar ik kan er wel mooi over vertellen. Ik mocht al een paar stukken lezen. Ik heb ontzettend gelezen. Ik denk dat ik het prototype man ben waar van de vrouw dit boekje keepje maakt, want ik volg die ding die verslind ik. Maar nog even naar die foto. Ik zag daar zit op een fiets. Daar heeft een hockeystick en er heeft een bal. Ja. Wat is voor jou de sport die daar uitspringt, die het belangrijkste is? Wielrennen. Ja? Daar doe ik zelf het liefst. Ik bedoel, ik heb nooit hockeyd en voetbal, en dan stond ik altijd op keep. Meesten van hun apropos uit te schreeuwen, dat is een beetje mijn taak. Ja. Want ik ben helemaal niet goed in sport. Alleen nog wielrennen vind ik heel leuk en ik vind het heel leuk op een night to shen. Dus nee, de fiets is voor mij wat wichtig. Ja, dat is zo'n vrouw die het Parijs-Roubaix prachtig waar binnen zit. Ja, oh, zeker. En ja. over de goldrace. Ja, en dan zeg ik of mijn vriend of ik zit alleen nog op een bank inderdaad. En ik heb een huisgenootje die vindt het wel leuk sport, maar die snapt er net een heel soort van. En die verzucht dan wel eens van, oh, zit je nou alweer? Dat zit ik weer, middies, maar ik gardien dicht inderdaad. Ja, want dit boekje is ervoor om juist die mensen die het boekje klinkt zo denigrerend. Ja. Dat is ervoor om de mensen die er niks van snappen en er geen willen aan hebben, om die toch mooi te krijgen. Want ze matten mooi. Nou, ze matten net mooi, maar ik heb zelf merken van, sport is pas leuk als er wat van ouder is. Dan is het pas leuk om een night to shen. Ik bedoel, als het ook gewoon naar bijvoorbeeld de Tour de France just, en er is juist 150 man die een beetje door Frankrijk in de fietsen, daar is net een soort on. Als je dan wist van, ja, die net en die mij net voor die ploeg rieden en die kan heel goed klimmen, maar die zakt nou toch het ijs, dan wordt het leuk. Dus dan wordt het interessant om een night to shen en dan wordt het een heel boeiend spektakel. En dat luistert dan ook uit aan de vriendin of vriend, want het is net alleen nog voor nee, dat is voor vrouw. Nee. Voor mij is er voor man nog genoeg te leren, want ik weet net of je alles hoe judo wist. Nee. Nou, dan stiet ik van alles over judo en zwemmen en wat voor sporten dan nog meer op Olympische Spelen voorbij komen. Nou, het fietsen. Roeien, baanwielrennen. En van die hele flauwe sporten waar wij niks van afwitten. Waterpolo. Ja, nou ja, daar heb ik vastzitten voor de vrouwen. Ja, precies. Nou ja, en wat leuk is aan waterpolo, wat niemand weet, is dat dat onder wetter echt een soort vechtsport is. Ja. Dat het meest kan ik echt tosken niet de molen slaan. Ja, en om badpakfeest. En, precies, en ook in de kloten slaan en dat soort dingen. Dat maar vooral is dat... Ja, dus dat stiet ik al hier in het boek. Ja, en daar heeft al een soort van onderzoek naar die en ik met mensen praten, hè? Huizinga, judoka. Ja, ik heb voor elke sport die ik volg, heb ik een sidekick vregen. Iemand die er echt een soort van oude weet. Dus Jori Mulder helpt mij, Maarten Ducro, Mark Huizinga, Inge Dekker. Dus zij heb ik al je specialisten nu. En hoe liep ik dan, of hoe liep het mijn vrouw dan bijvoorbeeld, het EK gaat dan nog wel, maar Olympische Spelen? Lol en een beetje tijd in investeren. Want ik ben zelfs toen ik
voor het eerst Olympische Spelen een beetje goed volgen. En in mijn eentje zeg ik in het begin ik naar judo en dacht ik, ja, waar gaat dit door? Maar hoe vaker als just en hoe meer als er van oud is, des te leuker wordt het. Dus neem het in een oude jekje, gewoon even zitten blijven, dit een beetje in verdiepen. Wat ik dan al een beetje van je dien heb. Ja. En dan wordt het vanzelf leuk. Ja, er zit nog een vrouw aan tafel. Is het een theorie die het voor jouw werkje kent? Nou, zeker. Ik denk het Ja? wel. Ja. Ja, je komt echt uit Zandvier, heb familie. Ja, nou, die spelregels ben duidelijk Ja. aardig bekend. Maar goed, ik bedoel... Maar ken je ook een curling zien? Nee. Nee? Ja, ik net. Ja, maar dat is een wintersportje, daar hebben Nee, we maar het oké, over. maar goed, hè. En Tour de France? Ja, maar ik bedoel, eerlijk gezegd snap ik het spelletje soms niet helemaal. Nee. Ik vind het wel heel leuk om te zien, soms. Maar ik bedoel, als ik dan, ja, wat er allemaal achter zit, nee, dat is niet helemaal duidelijk. Nee. Wim Jurg, moeten we dat überhaupt bevollen? Die vrouw die te nek en die naast die zit op een bank en die begint hoe de opstellingen, dat Robin Wolf net spelen Ja. moet. Dat wordt toch helemaal net? Ja, we hebben het met mevrouw nog wel eens over. Maar op zich is het ook wel leuk inderdaad om gewoon te kijken met mensen die er net zoveel verstand hebben als jezelf. Ja, maar dat is niet goed. Ja, precies. Dat is dus, ik was voetbalshow met mijn man en die zei dan van tevoren, oké, en geen domme vragen stellen, want anders moet je gewoon wegwezen. Ja. Nou ja, dan zitten al die vrouwen zitten van, oh ja, ik wil wel iets vregen, hoe moet het spel, maar dat doe ik helemaal net. Dus ja, dan hebben we gewoon van, nou, wij weten nou de basics. Ja, En dan hebben we nog genoeg dingen over van jum, dat je hem uitlezen kan aan u's, over ruiten op het middenveld en dat soort dingen. dat Want hoeft zo- net. Nee, dat, Nee, dat hoeft net. maar je Maar- moet voor uitlezen. Want het gaat bij die vrouwen vaak om hoe ze erin in de kwarte broek zitten natuurlijk, hè, die voetballers. En Tenminste, dat komt dan bij mij wel. dat is voor vrouwen natuurlijk heel leuk om te zien hoe het Italiaanse elftal erbij wint. En dat is bij de Olympische Spelen van man. Ik krijg het zo leuk om te zien hoe de hockeysters erbij rennen. Dus ja, dat visuele aspect, daar ben ik gewoon van genieten. Oké, Toch? ik heb nog om één ding echt ontzettend genezen. Dat is hoe word je een voetbalvrouw? Ja. Dat mocht ik al lezen. Toch even die 4 tips, want dat is te vol om in één keer te bespreken. Maar hoe word je Ja. een voetbalvrouw? Nou, Vertel. er zijn 4 kerndingen west goed op letten moest. Al west, ja, rekening mee houden moest. Dat is A, spotten voetballen vroeg. Dus pak hem al in de A-jeugd of zo. Dus ik geef een werkje bij een voetbalclub of zo en spot welke Publiek, moet ik even opletten? Nou, die ben nog wel heel jong. Ja, precies. Rustig onthouden. Waar het spot waar het goed is. En pap daarmee om, want als er 20 is, dan is hij meestal onder de pan. Ja. Ambieer zelfs net te volle. Ik bedoel, als je zelf een politieke carrière hast of een enorme ambities op het vlak van weet ik veel. Net wel, want als hij verhuist, dan verhuist het ook mij. Dat is met 10 punten rijden. Ja. Verhuizen? Win went om rap te verhuizen en gauw spullen in en uit te pakken. Want het ene hier zit hij in Engeland en het andere hier kan hij van heel soort geld naar Rusland. Ja. Tip 3. Voor jou zitten we. Fjouwen zitten we al. Zal ik hem er een bij pakken? Oh ja, dat is een heel soort beenbaren wollen. Ja, oké, ja, Voetballen zelf een heel soort Maar benen. ze- Maar het is ook altijd heel jong al Ik lees iets van, je moet er wel iets kunnen uitpoepen. Ja. Ja, je moet bereid zijn om te baren, want anders wordt het niks. En dan moet ik die ben ik vaak hele debiele namen krijgen, dus dan moest ik Ja, ze vooral Engelsen zeg, hè? Precies. Het wordt nooit niet Hilles. Nee, dat nooit niet. En ik heb een Hannes. Zonde. En tip 4 is, pas op voor het Danny Cruijff-syndroom. En dat is het syndroom dat een voetbalvrouw altijd een heel soort foutwank in. Zoals Danny Cruijff, ik het verwijt kregen had dat Johan in 74 net goed de finale spelen, Ja. omdat zij deelt maar hem aan de telefoon hang. Als voetbalvrouw is het een heel soort foutwan. En als het goed doet, krijg je er nooit de credits voor. Dus pas daarvoor Oké, op. met gewoon eigenlijk genieten en net zeuren. Genieten, ja, en vermijdt ze die zelfs een beetje, hè, want hij is een soort fut. Oké. Hey, dit hebben we dit boekje uit en dan is het september. Mhm. Boek uit. Ja, En dan? dan is het nog volle meer sporten en dan vind je het er niet eens volle leuker dan dat je het altijd voen hast. En dan schreeuw ik voor de naai weer een oorboekje wat je hem dan lezen kan. Ja. Maar nou, even serieus, ik bedoel, dit is leuk. Dit luidt op de toonbank, dit neemt smaai. Het is voor de grap van die vriendin, alsjeblieft. Maar daar is natuurlijk nog maar een flinke carrière. Want ik ging heen, ik ben zelf promoveerd van de eerste divisie naar de Eredivisie qua columnist. Hè, van LC naar de NRC Next. Heeft dan net de ambitie om dan nog wat meer te vertellen alleen dit? Ja, de sport en de zeker. beleving? Ja, en dit is gewoon heel leuk om te doen en dit vind ik heel mooi om te schreeuwen. Maar ja, als ik uiteindelijk een keer een roman schreeuwen kan of zo. Of, Ben je daar mee bezig? ja, Zit er altijd. ergens? Maar ja, dat mag je nooit over vertellen, want dat zit al in de hollen. En voordat dat eruit komt, dat is nog best wel lastig. Dus dat is de volgende stap. Volgende stap. Ja. Eerst nog dit. En daar komen wij die Sim met Royelle, is dan vrouw? Vriendin? Nee? Nou ja. Ja, Scarl. Die maakt misschien nog flink maar daar aan die televisie zitten. Ja, Is het boekje wat? Nou ja, mocht het Safir wezen, dan
Zul ik hem zeker overwegen om hem uit te jagen. Kijk, dat is een goed verkeringscadeautje. Ja. We blijven nog even in die vrouwelijkshoeken, want deze week maken SC Heerenveen bekend dat het ophoudt met vrouwelijksvoetbal. En dat Nijs liek het slimmer als het is, want op achtergrond wordt het werken on een terugstart. En ik praat erover met Wim Jurg. Ja, je dochter speelt bij SC Heerenveen. Ja. Goeie keepster ook. Wat mij betreft natuurlijk de beste keepster. De beste keepster. Hetzelfde. Maar je bent dus op de achtergrond noodwaande om te zwagen dat er een terugstart komt, dat je hem net meer afhankelijk binnen van SC Heerenveen. Hoe liep het ermee? Want wat is de status nou? De status is nu zeg maar dat Heerenveen heeft gezegd van, dat zij eigenlijk de handen ervan af willen trekken. Wij hadden, vorig jaar hebben we ook een aantal keren zeg maar, bij Omroep Friesland geweest. En toen ging het erom dat we €50.000 bij elkaar moesten zien te sprokkelen. En dan konden we doorgaan. En het is uiteindelijk zeg maar, in de loop van het jaar hebben we €80.000 binnengehaald. Ja. Dus wij dachten van yes, we hebben het goede voorbeeld gegeven aan Heerenveen. Dus nou weten zij ook hoe het moet. En nou kunnen ze het zelf. Maar in plaats dat ze zeiden van we gaan het nu zelf doen, zeiden ze, weet je wat? Ja. Het gaat zo goed als jullie het gewoon doen. Doen jullie het maar gewoon. Ja, nou, dat klinkt wel wat simpel zeggen. Om de stekker eruit lutsen. En ze zeggen, we stoppen je in geld met in. Ja. Maar maar dat hebben ze al niet gedaan de afgelopen jaar. Nee. Wie het dan een verrassing? Eigenlijk toch wel. Want we hadden echt wel gehoopt dat de commerciële afdeling van Heerenveen het gewoon zou oppakken. Want ja, ik heb ook het idee dat de vrouwen, zeg maar, naast de mannen best een aantrekkelijk publiek is voor Hoeveel mensen komen er dan bij een thuiswedstrijd? Nou, zeg maar rond... Kijk, wat is het? Oei, dat was een stuk gevaarlijk. Wat ze net al je tellen, nou. Maar... Nee, maar 26.000 volgens mij kunnen er in de Simon. Ja, maar dat is bij je, dat is bij de vrouwen. Ja. Nee, kijk, we hebben de eerste wedstrijd van het seizoen, dat was ook de opening. En daar was Robert ook aanwezig. En, Robert Veenstra. En toen waren er denk ik zo'n 500-600. Ja. Maar gemiddeld zeg maar houdt het op bij 200-300. Ja. En eigenlijk wil je natuurlijk ook, maar je beeld is eigenlijk natuurlijk altijd die volle stadions van de mannen. Maar als je natuurlijk vergelijkt bijvoorbeeld met de A's, daar zitten ook niet veel meer mensen. Als je vergelijkt met het belofte team, daar zitten ook niet veel. Maar wel luidt het dan bijvoorbeeld bij die vrouwen, om? Want je bent heel fanatiek om dat nou weer in te krijgen, om dat te horen. Of clubs ook. Maar toch slaat dat heel idee. Vorig jaar hebben we natuurlijk die actie gehad waarvan we dachten... Ja, maar ik hoor clubs hebben het vrouwenteam waarom helpen. Ja, kijk, dan zeg ik ik heb het altijd goed vinden met mijn zusje. En mijn zusje voetbalde al vroeger. En toen ik begon voetballen, zeg maar, met mijn 9e thuis bij VVOP. Wou mijn zusje ook al voetballen. Dat mocht toen pas als je 9 was. Maar in Voorthuizen, zeg maar, waar ik toen woonde, daar wouden ze die vrouwen niet hebben. Nee. Dus zij moest 20 kilometer fietsen. Elke keer voor de training om in Harderwijk, zeg maar, dan te kunnen trainen. En ja, in de loop van de tijd, zeg maar, wij zijn toen alle twee naar Groningen gegaan om te studeren. Daar was het precies hetzelfde, welke club je ook kwam. Ja. Als ze zeiden, daar liggen de ballen voor de vrouwen. En dat waren dan de lekke ballen voor de mannen. Dus het is een mini-mago, denk je ook? Er zitten gewoon... bij de mannen, zeg maar, heb je eigenlijk 2 soorten, vind ik. De ene soort, die kent gewoon familie, zeg maar, die het gewoon ook een prachtige sport vindt. En daarom zijn ze er heel erg bij betrokken. En je hebt ook een hele hoop mensen die dat gewoon niet hebben. Nee. Kijk, bijvoorbeeld bij Twente, daar loopt alles briljant. Maar waarom loopt het bij Twente zo briljant? Nou, die voorzitter Munsterman, zeg maar, zijn dochter, die zit ook in Oranje. Dus ja, weet je, dan zit het heel dichtbij. Vaderliefde. Ja. En dan heb je zeg maar een geweldige sponsor, Paul Roetgering, zeg maar, die dan dus de kledingmodingzaak heeft, zeg maar, van Twente. Ja. En dat is dan natuurlijk geweldig als jouw dochter daar dan ook speelt. Okay. En dan ben je, zeg maar, het voorbeeld voor iedereen voor sponsoren. Ja. Maar er zit wel een soort varodeel bij. Bijvoorbeeld als het gaat om, het is net mooi voetbal, ze kennen het net. Mensen die zeggen, nou, ik ben van die man die spelen. Dat zijn al die varodelen. Ja. Joeke Kroeze die zocht het uit bij de vrouwen, weet Josa Gekker binnen. Hartstikke goed. Om misschien wel het zindeel te bewijzen. Top. We kunnen wel voetballen. Echt wel. Ik kom er sinds zoekjes en
dan laten wij wel zien dat het net is en dat we echt wel kunnen voetballen. Voetbal staat binnen het vrouwensport zeg maar, op nummer 1. Dus als dat gezegd wordt, vind ik nergens op slaan. Het ziet er anders uit, maar het ziet er wel uit, vind ik. Echt wel. Turnen, dat is ook een vrouwelijke sport. En daar ben ik man aan turnen in strakke pakjes. Ik bedoel, daar weet dan ik een vooroordeel dat ze dan, Kijk, ik zie dat shot er net uit. Het komt ook omdat we niet echt professioneel met ons met voetbal aan de slag kunnen. En studie, school, opleiding, werk. Dus we hebben ook allemaal andere dingen waar we ook nog mee bezig zijn. Dus we kunnen ons niet volledig focussen. En ja, daar zie je ook dat het niveau nog redelijk laag blijft. Het is niet te vergelijken. Het is, vrouwenvoetbal is anders. Vrouwenvoetbal is misschien minder fysiek. Maar ik denk dat dat ook wel meevalt. Het is gewoon anders. Met overtrainingen, meiden blijven veel langer doorgaan. Jongens die piepen veel sneller. Dus zulke dingen dat vind ik een beetje raar dat sommige mensen dat zeggen. Daar is gewoon een stoerder imago, dat is gewoon zo. Maar ja, het zei het net voor dat het voor het heel man wie het is of zo. Dat is absoluut net zo. Dat is gewoon een vooroordeel die mensen gaan. Ja, je hebt mascara op, hè? Mascara en rouge en alles, ja, echt waar. Ja. Wij hebben ook een famke team, Hilde Winters. En die doet gewoon mij aan Miss Drenthe, dus het kan echt wel. Ik wil het nu bewijzen met Miss Drenthe, want daar doe ik aan mee. Wil ik gewoon laten zien dat het dus wel zo is. Dat je gewoon vrouwelijk kan zijn. Je vindt dat een verkeerd imago? Ja, ik vind dat eigenlijk een beetje een vooroordeel. Ik bedoel, waarom kunnen vrouwen die voetballen niet vrouwelijk zijn? Waarom moet je per se dan mannelijk zijn? En ik wil gewoon laten zien dat je als voetballer ook gewoon vrouwelijk kan zijn, ja. Ja, hoe spelen die vrouwen een thuiswedstrijd in Venlo en dan ben ze verpland die 3 punten op het Jereveen te gaan. Dat zilverslagje, denk ik. Bleut het? 100%? Het blijft. Ja, want daar heeft in die boekje een stuk skreun over de vrouwen in de sport en dat het eigenlijk onderbelucht wordt. Dat is juist nou eigenlijk ook wel. Ja. 26.000 man bij SC Heerenveen man en 400 bij de vrouwen. Ja, het is eigenlijk zo treurig, want het is juist bij heel soort sport, en ik bijvoorbeeld bij het wielrennen, een vriendin van mij is profwielrenster, en dan moest safvolle, de volle tijd en energie in. Daar krijg je helemaal niks voor betalen, dat is het al je voor die zelfs. En eigenlijk is het alleen nog op de Olympische Spelen dat een heel soort vrouwelijke sporters de aandacht krijgen die ze verdienen. En de oren treien en een heel jaar. Moet ze gewoon echt alles voor zichzelf dan. En het dwam een heel lief beetje aandacht en een heel soort moeite dwam om hun sport uit te oefenen. En dat vind ik wel heel hoe kan dat? Treurig. Dat is toch wel eens een uittocht? Nou ja, we hebben gewoon een achterstand op de man qua sportbeoefening. En misschien met de vrouwen, ja, dat is net, dat ken ik me heel makkelijk zeggen. Misschien wil ik meer maar de vuist op tafel slaan. Dus ik dan dat dan vrouwelijke voetballers de lekker voetbal van de man krijgen. Ja, kom op, Brian Spandoek, kom een actie. Dat slaat natuurlijk nergens. Brian Spandoek, kom een actie. Is het met 4 Maxa trouwens? Ja, ik maak eigenlijk al die broer vragen, maar dat doe ik nog even net met Jillis of jou, weet je dat? Nou, ik zie op een gegeven moment denk ik wel dat waarom denk ik dat man aantrekkelijker is, omdat ze misschien en verder springen en de prestaties misschien beter zijn. Ja, het is wat spectaculairder misschien. Het is spectaculairder en misschien is dat wel een van de aspecten waarom dat natuurlijk dan bij de man dat het meer aanslaat. Het hoeft niet, ik ben het helemaal, maar ik denk dat dat wel één aspect kan zijn. En als ik vaak juist bij wedstrijden is dat dan de vrouwen in het voorprogramma maaien en dan komt de hoofdact en dan komen de man. Dat is juist bij al die voorjaarsklassiekers met wielrennen altijd. Ja, dus dan stiet er nog niemand langs de kont, want iedereen zit nog te ontbijten en dan maaien de vrouwen een rondje dan en daarna komt alle media-aandacht. Okay, nou, dat is bij het vierlip nog niet, dat zit echt in de wedstrijd. Dus die vrouwen ben wat dat betreft wel gelukkig. Het is nog geen niks, we hebben al die grutsk op die rijtrietjes, maar die verdienen wel volle minder als een Sven Kramer. Ja, precies. Ja, precies. En dat is bij een heel soort sporten zijn. Dat maak ik wel rugtlutsen worden. Ja, maar dat zoals bij Olympische Spelen is die enige kans dat ze hebben om zien te laten van wij zijn lieke goed. Ja. En daar vinden wij in één keer al die hele, Ja, Nicolien Sauerbrei. Nee, maar ik bedoel die zwem, die waterpolo's dus. Die elkaar zonder in elkaar huffen. Die vind ik dan in één keer echt heel leuk. Ja, precies. Nou kijk, Marianne Vos, die wint op het veld en op de baan en op de weg. Wint alles. Is de beste sporter die we hebben dit stuit. Krijgt nooit aandacht. Ja, pas als ze straks de wegwedstrijd wint bij de Olympische Spelen, stemmen al je. Woehoe. Frustrerend. Ja, jammer. Nou, de columnist, heeft hij nog een laatste woordje doen?
dat ik hoop dat het beter wordt in ieder geval. En als wij nou in ieder geval al deze Olympische Spelen, maar als je al de vrouwen krijgt volle aandacht, Jan als de man, nou, dan is het begin er in ieder geval. Oké, nou dankjewel. Ja, we kunnen even naar een heel ooronderwerp, want ja, toch wel wat serieuzer. Nou, het versterren van Ilke Skrion in februari wie het lang stil in de klompenmakkerij in Noordburgum. En nu pakt de familie, en zit hier aan tafel in het publiek, starig on de treat weer op en draaien de machines weer. Volle eerder als verwachten is het nou Son Jilles die lange familietraditie terugzetten moet. En voordat we beginnen, zullen we eerst even naar een fragment. Dat maak is bij Lekker Itema Rijts uit 2008. Dat is Ilke, hè? Ja, dit nemen ze de scariontjes, hè? Wat ga je maar mooi vak, hè? Ja. Wat een ambacht, joh. Ja. Hoe lang doe je hem dit al? Ik doe het nu 23 jaar, denk ik. Ja. En je stiet de opvolger. Nou, misschien. Dat wist nog net wist van? Nee, ik ben hier nog 2 dagen in de week aan het werk. Ja? En ik zit nog op squallen. Ja, dat ging hoe de opvolging. Er was toen lachen, goed praten. Ja, voor jou Riolette, dan is het z'n 4. Ja. Jilles, toen werd die broer nog vregen. Dood het nou? Ja. Nee. Vies het nou ook moeilijk bijvoorbeeld om dit waarom te zien trouwens? Nou, eigenlijk net. Nee, ik vind het ook grappig om te zien. Ik hier dan heel die de mission. Nee. En nou ja, het is haar Ron, hè. En Hannes die weer toen toevallig. Maar die zit nou nog met squallen. En die zit ik bij de firma in. En ja, eigenlijk wie het begin dit hier toen er ziek werd, is het. Toen ben ik recht toen uitgang tekenen. Toen begin dat ook nooit te horen, hè. Omdat er. Nee, Eigenlijk ging het op het allerlaatste moment. Ja. Ik bedoel, elke werd ziek en er werd heel duidelijk dat het op een gegeven moment dat het gebeurd en dat het afloop was. En toen zei ik, ja en nu? En toen zei Jilles van, ja, en nou wil ik wel. Ja. Nou, dat was eigenlijk, ik denk misschien 1,5 week, 2 weken voordat Ilke overleden is of zo. Ja. Hannes, want er zit in het publiek, dat woest net. Nou ja, ik studeer nu ook gewoon nog steeds op kunstacademie. En nou ja, het les ging daar gewoon al met ro. En ja, Jilles die wil het wel nemen. Of tenminste in eerste instantie. Dus ja, dan ken ik mooi terug in Grains. Ja. En ja, op maandjes en het weekends dan ben ik gewoon ja, ter ondersteuning bezig. Ja, maar Jilles het meeste. Ja, want ik vind het vrij heftig. Het is nog maar een zak kwartlien. Ja, ja. En ja, dan staat er dus een museum, klompenmakkerij. Het is stil en dan moet je hem weer verder. Ja. Op wat voor moment wordt dat bepaald? En nou, eigenlijk was het zo. Zie, op een gegeven moment werd duidelijk dat Elke dus niet weer beter kon worden. En toen Jilles op een gegeven moment aangaf dat hij dus er wel in wil. Toen zien we hem een collega klompenmaker, die woont in Beltrum, in de Achterhoek. En die hebben we altijd wel heel goed contact met. En toen zei Elke van nou, dan wil ik die nou eigenlijk nog aan mijn bed. En misschien kunnen we daar afspraken met meidje. En dat is gebeurd. Dus dat is ons bed nog ja, gebeurd? Elke ik denk misschien 3-4 dagen voordat Elke overleden is, ben ze de West. En toen Hannes en Elke en Nijhuis en Elke en Jilles, die hebben met z'n vieren zeg maar overleg had. Zo van nou, zo moet het eigenlijk. Dus toen is de afspraak is maken. En toen Elke overleden was, toen eigenlijk na een week of 3 ben wij daar. Ben we de West en toen hebben we inderdaad gezegd van nou, hoe pakken we dit aan? Ja. Want het is natuurlijk een vak op zich. Ik bedoel, hun waren natuurlijk altijd wel gewoon erin opgegroeid en het was wel heel duidelijk dat ze wel wisten wat er omging. Maar het vak op zich, het vakmanschap en het ambacht, ja, dat was elke degene die dat kon en verder niemand. Dus eigenlijk moet hun het nog helemaal vanaf het hele begin leren. En wie dat zien weeskijk, dat een van de zwanen toenemers zo, heeft hij daar ook nog wat te zijn? Nou, het zal altijd zijn, mijn ouders van doe je maar wat zelf leuk vindt. Ja. En nou ja, eigenlijk dat ik die en ik heb eerst de ALO proberen. Nou, na Jelly ben ik daarmee opgehouden. En toen lesjemanagement. Ik zit nog steeds hard ontdekt, maar dan in je toets. Maar ja, en ik wie in november kies stage rond bij de Oudehout. En in november wie ik daarmee klaar. En toen moest ik mijn scriptie eigenlijk nog en die toets dus. En nou ja, toen kwam dit dus in één keer op mijn paard. En eigenlijk dacht ik, ja, ik hier die opleiding dienen. En nou ja, het liep me wel wat. Ja, lesmanagement, het is vrije tijdskunde, hè? Ja, klopt. Nou ja, dan een museum en klompenmakkerij, dat valt er wel redelijk in. Ja. Maar ja, je moet het ook wel op je 22e. Ja, maar ja, we zo'n stoors belonen. En het liep me leuk. Het is thuis. Ik heb er altijd eigenlijk voor werken. En het is, nou ja, ik vind het leuk om te wandelen. Ik ben al, wat is het, een maand ben ik bezig. Ja. Dus. We zeiden wel, moest het niet doen, omdat het verplicht voelt of zo. Dus ik bedoel, het is niet zo. Wij hebben altijd gezegd van, ik bedoel, hebben we geen opvolging? Nou, dan is het zo. Ik bedoel, het is niet echt, dat zie je dan wel eens van, dan is het al helemaal voorbestemd dat een van de kinderen daar voortgaat. Nou, als minister zei van, heb je opvolging? Zeiden we van, nou, geen idee. We zien het wel.
Nou, zie Elke die is zelf ook eerst in de verpleging begonnen. Die was Ja. eerst ook geen klompmaker. Dus die is op een gegeven moment ook weer bij zijn heid in de klompmakerij komen. En nou blijkt het hier precies hetzelfde te gaan. Dus dat is wel heel apart. We hebben vragen om de laatste klomp van Eelke. En die eerste mooi te nemen. Hè? Die is klopt. deze week uit de oven komen. Ja. Hoe werkt dat? Nou, mag ik die bijvoorbeeld eens vasthouden? Dit is bekend in de skeriontjes, Ja. hè? Maar die mooie tekeningen, hè? Dat kon je man ook heel goed. Hè? Ja, dat is kenmerkend natuurlijk voor onze klompmakerij, die kleur. Ja. En deze? Dat ben de kapklompen. Dus dat ben, Ja, Maar deze ben je niet ver, maar verder mensen nog niet. Nee, dat snap ik. Maar kunnen we hier nou al een verschil in generaties bijvoorbeeld zien? Nou, het ben natuurlijk twee oren modelklompen. En nou ja, eigenlijk het moeilijkste werk het zagen, hè, om dat te beginnen, om daarmee om dat goed te doen. En dat hij hier zelf altijd, en ik kan anders hij ook nooit zagen. Nee, want we hebben beelden van hij, want er is aansnikker reportage nog in Heer. Dus stak een week met u het zon. Ja. Dus zorgen we daar onder het werk, dus het werk van die hout nemen. Ja. Hè, die blokken hout uitzeggen. Even die finesse hè, van wat bijvoorbeeld in hout heel goed koe en was dan nou echt leren mast, Jilles. Wat zit dat verschil in die klompenmakkerij? Wat is de ambacht? Nou, de ambacht is echt het hout lezen. Herst een beam en er zitten natuurlijk oorsten in, daar groeien takken uit. En dat hout kist eigenlijk net broeken. En om daar is maar, dat is het begin, om het hout goed te zagen. En vervolgens maar de machines maar afstellen, maar kwaliteitscontrole hebben, maar dus altijd na je zoveel rondes, zoveel series, dan wordt die boren natuurlijk wel iets. Ja. En dan worden de klomp met En dat koe die hout heel goed onvullen, Ja, denk ik. En dat mag je gewoon leren. Dat is constant bijstellen en zo. Ja. Is wat dat echt, dat Ja. is het. En waar leert hij dat nou dan? Nou, de ben dus die klomp maken. We hebben die afspraak met hier in Nijhuis. Er zijn twee mannen daarvan. Die ene die heeft het zagen en de andere leert. Of tenminste de beginselen. En dan is het een kwestie van zelf dan. En dus komen elke keer dat we een serie maken gaan, dan sturen we weer een paar op de eigen voor de kwaliteit. Ja, dus een concurrent die helpt je hem om de skeriontjes Ja. te Ja, het is wel heel bijzonder. speciaal, hoor. ja. Ja, ik bedoel, dat was ook iemand waar wij natuurlijk al wel heel veel contact met hadden. Zie, het is natuurlijk wel zo, dat klompenwereldje is, de klompenmax ben er bijna niet meer. Nee. Dus ik bedoel, hun hebben een hele grote klompenfabriek en wij zijn uiteindelijk heel klein, maar het principe is hetzelfde. Wij hebben nou belang bij hun, maar zij hebben eigenlijk ook belang bij ons, want ze zeggen van ja, die uitstraling die wij hier hebben en de manier waarop en zo, dat is voor hun, die klomp moet natuurlijk wel in beeld blijven. Ja. Dus toen zei ze van ja, eigenlijk, en zij, ja, ik vind het wel heel bijzonder dat zij hun kennis met ons wil delen. Ja. Maar wat natuurlijk ook leuk is, dat Jilles is nou de enigste die zo jong klompenmaker Ja. wordt. Want de jongste klompenmakers zijn over de 40. Ja. En dit is weer de volgende generatie. Dus dat iemand dat ambacht helemaal leren wil, is natuurlijk voor de klompenwereld op zich ook wel weer heel mooi. Ja. Want dan blijft dat de kennis tenminste nog wel een klein beetje. Ja. Dus daarom wil zij dat ook wel doen. Ja. Want hoe vies het trouwens? Want er is nog allemaal mannen bezig. Ja. Vies het wel leuk? Ja, zeker. Nee, echt. Nee, precies. Nog geen seconde speed gaan? Of Nee, ik heb me vol plezier. Ik weet het net, ik weet door het loop, maar elke keer ging ik heen en het is hartstikke leuk werk. Ik ben goed bezig. En het leuke is eigenlijk, wie verkeer je eigenlijk als particulier? Hè? En je hebt dus een museum en je hebt de klompmakerij en de winkel. Dus je bent bezig goed met het zagen. En als je de PM's binnenkomt en die keer per klomp en die rennen er weer uit. Nou, die begroet even of best het verfje en dan komt de klant even een praatje met je. Nou, straks het museum. Ja, het museum. Ja, want dat is dit weekend, het Ja, museum weekend. Ja. Dan komen er dus voor het eerst weer al die mensen bij Ja. binnen. We moeten helaas al ronden, maar even een laatste vraag. Had je hem dan onder het werk zeggen en nou ja, hoe is dat? Dat er wel leven is. Ja, nou, ik ben blij dat dat ik moet eerlijk zeggen, er moet actie wezen. Ja. Hè? Als toen het zo stil was, dat is vreselijk. Ik bedoel, en het is natuurlijk prachtig. Ik bedoel dat hij dat wil doen. Dus ik ben alleen maar heel blij om dat het zo doorgaat. En misschien Twaan en de rest van de familie dan komt. Nou, we doen het met z'n allen. Ja. Want zoals we hebben ook nog een dochter en die komt ook weer het weekend weer over, want die helpt dan ook weer. Dus nou, we doen het niet alleen maar met z'n allen. Mooi. Ja. Nou, mensen komen dus en dat hele weekend, denk ik, hè? Ja, Snijnek bij hem, Del. Allemaal extra activiteiten. En hij gaat zelfs demonstreren. Dat is wel heel bijzonder. Bedankt voor je verhaal. Ik vind het heel speciaal dat je hem je west. Jij ook bedankt voor het verhaal. Ik hoop dat het al goed komt en het boekje van de toonbank echt bij de mensen in de tas komt. Ja, we hebben deze week een hele speciale minuut. Bij de piano zit Peter Siepinga en hij vertelt hoe het Benne Ierpenlos speel in Jestewjerm. Ja, want die band die hebben die Donald Duck. Salut, wie het leuke Donald Duck trouwens, jongens? Ja? Ja.
Ja, echt? Mag ik misschien hier even staan, San? Dan kies je een stapje naar voren. Peter? Hoi. Dit is mooi bij die band. Hij ze goed oefenen? Wat, Verscorend goed oefenen. Het wordt prachtig. Ja, want het Benny Ippenlofspul. Ja. Dit ben volgens mij 30 band die het helemaal speciaal selecteerd. Dit is eigenlijk hartstikke hele ploeg zowat. Ja, voor de stem van Loetje Wierm, de voorstelling van dit hier. Nou, wanneer is dat? Die vanaf 26 juni. En vanaf 9 mei is het kaartenkeertje. Oké, ja, dat is belangrijk van die minuten. Is Er nog een website bij? Er is een website bij, www.bernieippenlofspul.nl. Dus Bernie Ippenlofspul intoetsen op die Google en dan komt er altijd wel bij uit. Okay. Nou, we hebben nu nog 33 seconden. Ik wil weten waar het hoe gaat. Want het gaat door Hikken. Hikken? Hikken, ik ben al klaar. Maar het gaat door Hikken. Er is één famke in het dorp, Loetje Wierm, die kan echt wat. Zij kennen niks. Oh. Dat is heel spietig. Dat is leuk. Maar Hikke kan wel wat. Hikke kan prachtig zongen en stil zongen voor de jury. En dan helpt ze grif de volgende ronde. Maar ja, Hikke gaat er ook haar stem heen vlak voordat de jury komt. Dus dan haar stem heen? Ja, en dan hebben wij dus een probleem. En Ja. dat moeten wij een voorstelling lang oplossen. En dat doen we dus Dat doen wij mij ook hoor in de stem van Loetje Wierm. Oké, en je let er nou even zien. En jaren vooral hoe dat klinkt. De lid hebben jaren dat ze niks kennen. Plofdel, bedankt. Succes en mooi. Mensen, dit wie niet, of na je week vreet. Ik doe geen oproep meer voor de minuut, want die hebben we nog. Het is nog maar 2 keer, maar die minuut zit vol. En we beginnen eruit met een prachtig gezang. En dan ga ik gauw voort. Succes!